Carnaval vieren in het Hoge Noorden? Voor kids uit 5 noordelijke wijken in de stad is het deze week mogelijk. Vereniging Speeltuincentrale Groningen organiseert deze voorjaarsvakantie namelijk een speelfestival. Het festival is gratis en iedereen uit de buurt mag langskomen om een tosti te eten, de clown uit te hangen of een carnavalshoofdtooi te maken. Zo ook hier in Paddepoel. Wij gebruiken lijmpistolen om deze kraaltjes, planten en dingen erop te plakken. Zijn jullie ook van plan om dit naar school te dragen? Ja. Ik niet, want ik vind hem te gek om naar school te dragen. En wat nou als er een leuk feest is of zo? Draag je hem dan wel of ook niet? Misschien. Ik weet het niet. Speeltuin Centrale Groningen organiseert dit festival zodat kinderen die het niet zo breed hebben thuis toch wat leuks kunnen doen in de vakantie. Elke doelgroep komt hier, dus en dat is ook wel fijn om te zien soms. En dan zie je een kind helemaal ontpoppen of helemaal ontbloeien tot een leuk persoon. De meeste ken ik al nu 5, 6 jaar. Sommigen zijn al vroeger heel zacht en aardig. En dan zie je in één keer dat ze heel boze karakter hebben of een attitude. Dat is soms wel erg grappig om te zien. En dan zie je, vorig jaar deed je niet zo. Dan denk je, moet je het even doorslikken en dan er doorheen werken. Zo heeft de sminkbrigade het maar druk met het omtoveren van kinderen in hun favoriete held of idool. Als wat ben je gesminkt vandaag? Allemaal shadow. Zo'n karakter, wat die ik cool vind. En wat ben je verder aan het doen vandaag? Ja, met Sonic spelen. Dezelfde de zomer dat ben ik thuis, maar alsnog ben ik lief. En kunnen jullie ook net zo snel rennen als Sonic en Shadow? Ja. Ja, als je terugkomt ga je het. Ja. Kijk, hij is teruggekomen. Al de hele dag ben je auto aan het rijden? Ja. Heb je al een rijbewijs dan? Nee. Later. Later. En nu gaat hij naar de winkel.